Ik het weet nog klinkende kleren eerst maar een hudwin. Wel droege periode, maar ik werd een paar buien en buikjes en een protte bewolking. En hoe er juist te sprutsen, het ging zo goed hoe daar. Maar juist toen wien ze daar een paar pittige buien. In Bals het voel 15 mm en daar ik tonger. Maar die tonger kwam op meer plakken van en het jouwt onder de onstabiliteit. En die tonger kon eens hield uiteindelijk ik nog van joen en vannacht. Wel, de verwachting. Joen en vannacht nog een paar buien of buikjes. De meest actieve buien in het waardgebied, kustgebied, misschien daar wel komen ze op tonger. En verder zie ik maar weer opklaringstemperaturen, zijn 10 tot 13 graden. En de wind, nou, die zal matig en krachtig wezen. En die komt nog uit westelijke richting maar en die krachtige wind in het kustgebied. Ja, en dan nog morgen. Dat lijkt het beter. Het lijkt een droge dag te worden. En daar ik maar redelijk wat zinnen. Ik nog wat bewolking en een temperatuur zomaar bij de zonnetje of de 18 graden heen. De wind uit het noordwesten komend, die is matig, maar in het waardgebied nog even vrij krachtig. En dan zetten we terug naar de orendagen, het vooruitzicht. Dan komen we het zien, de vreed, mooi droeg waar, prima waar. Een temperatuur om bij de 18 graden heen, kan ik samen nieuwtje worden. En we hebben het over de zinnen erbij, oor zuidoostenwind, matig en vrij krachtig. Maar op sneeuw en sneeuw is het westenvier. De sneeuw betekent wat ruim, droege perioden, dat geldt voor Roedai in de joentijd en in de nacht wordt het staren gewoon buiger. En dan hebben we een temperatuur om bij de 17 graden heen, maar ik ben een sterke wind. En op sneeuw 16 graden. En dan ruimt het betekent, een buiig karakter krijgt het waar. Nee, dan is het weer heel dal jest. En we moeten morgen maar weer even in het jest waar zijn.